Hi, I'm Alf Gluskin, co-founder of Curva Coaching, and I'm really happy to come to Holland because 32 years ago, our program started in Holland. And I'm especially glad to come to a great club like Ajax. That's because we work with 17 federations and 62 of the best clubs in the world. And Ajax are one of the best clubs in the world. Today we've got coaches, different sort of youth coaches from Holland, and what we're going to talk about is the 1v1 topic. So for 32 years we've been a leader in this topic all over the world. And of course 1v1 is only one topic of football, but in Curva we have the most experience in this topic. And today's clinic will focus on the 1v1 topic. En dan krijg je dus het stukje 1v1 mentaliteit. Dus als ze in een eerste aanname al meteen richting doel kunnen en kunnen scoren, is dat winst. 1 tegen 1, hoe je daarmee moet omgaan. Er worden situaties 1 tegen 1 uitgelegd. En welke vorm en hoe je dat aan kan pakken als trainer. Zijn ze daardoor beter gaan voetballen? Ik vind van wel. Je ziet het terug, veel meer zelfvertrouwen. Ze gaan dingen herkennen. En ze vinden het leuker, vooral leuker. Dat is, vind ik heel belangrijk. Want ik heb ook veel nieuwe dingen geleerd. En ik ben ook steeds beter geworden met techniek en zo. Kijk, als ventje steeds meer controle over de bal krijgt en op die manier je tegenstanders de baas wordt en gaat domineren, dan krijg je daar natuurlijk een enorm zelfvertrouwen door. Some people think that by focusing on individual skills like 1v1, it makes players selfish. But if you look at the purpose of 1v1, so the purpose is to create space to pass, shoot or run. When you look at the purpose, then you can see that it relates to the team game. It's the purpose. If you do it for no reason, there's no purpose. You see, it all goes back to using skills effectively for the benefit of the team. Voetbal is toch een teamspel? Klopt, maar overal in het voetbal, bij de jongste jeugd spelen ze 7 tegen 7. En je komt altijd in een 1 tegen 1 situatie. Want als ik als rechtsbuiten tegen een linksback speel, zit ik in een 1 tegen 1 situatie. Dus daarom 1v1. Stel je voor in de ideale situatie, je hebt 11 spelers die iets meer weten of iets meer kunnen. En iets meer zelfvertrouwen, dan denk ik dat je een beter team aan overhoudt. De Curva Coaching methode, het is gericht op niet alleen maar voetballen, maar ook echt het ontwikkelen van de persoonlijkheden. Mentaliteit, karakter, normen en waarden. Daarmee is onze methodiek verbonden. En door de trainingsmethode zelf word je gedwongen om gefocust te blijven, geconcentreerd te blijven. Dus dat zijn aspecten die je niet alleen helpen in het voetbal, maar ook in het normale leven. Dit is bij Steven, door Curva Coaching komt dan met name geloof ik, dat hij nu inderdaad die actie maakt. En gewoon voor mij een paar 2 acties maakt, zonder dat hij het overspelen vergeten is. Mm-hmm. En dat is in zijn spel heel belangrijk. Ik bedoel, ik heb die boodschap gekregen van Ajax, van Feyenoord, van zijn eigen club. Hij moet brutaler worden. En dat bedoel ik waarschijnlijk mee is dat hij actie moet durven maken. En ik zie dat hij dat meer en meer gaat doen in die paar maanden dat hij hier rondloopt. Ja. Wat ik graag zou willen zien is de kruiftunnel. Oké, probeer dus na het maken van je richtingsverandering over de blauwe lijn te komen. Ja, zo dichtbij mogelijk om in het doel te kunnen scoren. Oké? Het niveau van de spelers maakt zich uit, het is meer het niveau van de trainer. Die dan door dit soort modules gaat leren beter zijn trainingen uit te zetten. Je leert de stappen door je trainingen effectiever te doen. En dat zie je vandaag. Dus dat je sommige oefeningen uit 3, 4 verschillende situaties, maar het is nog steeds dezelfde oefening, waardoor je effectiever traint. De Curva Coaching, dat vult jou als trainer. Dat geeft een stukje aanvulling aan jou. Aan jouw zijn van een trainer, aan jouw pakketje, aan je rugzak, je bagage, ja. Heeft het Nederlands voetbal deze training nodig? Dat is heel persoonlijk. Ik vind van wel, omdat we zien dat het Nederlands voetbal niet er beter op geworden is in de laatste 10 jaar. Je ziet dat Nederlands elftal, je ziet dat in de profclubs, Europees gezien. En dat we te veel, in mijn ogen, dezelfde spelers opleiden. Hier krijg je toch iets meer zelfvertrouwen, andere inzichten. En dat je ook het individu iets belangrijker maakt dan het team. Vind ik een nobel streven. Is het nodig? Ja, natuurlijk is het nodig. Iedereen weet dat we op het ogenblik een crisissituatie hebben in het Nederlandse voetbal. Mm-hmm. Dus iedere bijdrage die er geleverd wordt om daar iets in te verbeteren,
die is van harte welkom. Australië doet het beter? Ik moet je eerlijk zeggen, toen ik 8 jaar geleden naar Australië ging en ik zag daar het niveau van het voetbal, en er zaten nog wel meer Nederlanders, dan krabden we wel eens achter onze oren. Zo groot was het verschil, in het voordeel van Nederland. Maar nu ik hier in Nederland terug ben en ik zie hier weer veel wedstrijden, moet ik zeggen dat gat heel erg snel aan het dichten is. Dus. There's a real interest in Curva coaching. Curva coaching offers another way of educating football. It's not only about football, but it's also about life skills. Mm-hmm. And I think Curva coaching, we showed today, is not only for the football player, but it's also for the person. And that's one of the ways in 32 years that Curva coaching has evolved.